Onderweg naar Zon en Breugel. En waarom naar Zon en Breugel? Nou, daar zit een bedrijf en dat ga ik morgen bezoeken. En dat bedrijf dat maakt matrassen voor in de camper. Nou, onderweg, ik moet nog een paar uurtjes rijden. En dan, zodra ik aankom, dan zien we elkaar weer. Dus voor nu nog even onderweg. Zo. We staan. Een vignet halen bij het zwembad hier. Nou, het zwembad is hier tegenover, dus dat is rap gedaan. Vignet ligt keurig achter het raam. €5. Nou, valt mee. Dus hier overnacht en dan morgen naar Zon en Breugel. Goedemorgens. Vanaf de camperplaats. Straks naar Zon en Breugel. Ondertussen al een paar keer verteld, hè. Vannacht trouwens heerlijk rustig geslapen hier, hoor. Het was lekker. Gisteravond waren er nog wedstrijden of trainingen of zo op dat voetbalveld daar. Maar verder helemaal geen last van gehad. Nou, net een ontbijtje gehad en even een stukje wandelen. Dat is wel lekker voor mijn rug. En dan gaan we straks op naar Zon en Breugel. Eerst even een stukje wandelen. En weet je wat nu het mooie is van Sint-Oederode? Behalve dat ze hier hele mooie bomen hebben. De mensen zeggen hier, net als bij ons, gewoon goedemorgen wanneer je langs loopt. Nou, fantastisch toch? Daar hou ik wel van. Hallo. Nou, vriendelijk ontvangen met een bak koffie. En dan gaan we hier straks kijken hoe het gaat. Net een klein babbeltje gehad met een hele lieve dame. En die vertelde dat zij gemiddeld 41 matrassen per dag produceren. En klaar terwijl u wacht, hè? Nou, dat had ik dus helemaal niet verwacht. Dit is trouwens een heel zacht matras waar ik hier op zit.
Dat zou voor mij zou dat niks zijn. Maar dus 41 matrassen per dag hebben ze vorig jaar wel geproduceerd. Nou, vandaag zitten ze op 21, dus dat is maar de helft. Dus het is voor hun weer een beetje inkomen, gaf ze al aan. De zomer begint straks weer en dan is het hoogseizoen. 21 per dag vandaag. Nou, klaar terwijl u wacht. Nou, het is toch wel helemaal erg. Zelfs de deur wordt opengehouden. Koffie wordt ook meteen. Oh, die wordt... Die gaat de verkeerde kant op. Ja. Ja. Nou, het matras is opgemeten. Mee naar binnen genomen ondertussen. En we zien elkaar bij de tafel, zegt hij. Hallo. Komt mevrouw wat op televisie of niet? Ja. Wilt u erop? Nee. Dat kan hoor. Maar u komt hier ook voor een matras, neem ik aan. Ja. Oké. Nee, u komt wel op YouTube dan. Maar u komt voor een matras voor in de caravan of in de camper? Van een camper. Camper, ja, wij ook. Ja. Dus, nou, een mooi bedrijf, hè? Ik hoorde dat ze 40 matrassen per dag maken. Dus, Ja, dat ken we. Dan gaan we aan de lopende band. Hè? ja. Nou, doe het maar. Hè? Meer is er meer ook. Ja, zo is het. Ja. Jesternijtjerk. Jesternijtjerk. Ja. Langroosterij Jesternijtjerk. Ja, dat is het. Die wil je er ook uitknippen, denk ik? Ja, Anders gaan al je fans, ze mogen me allemaal bellen. Ik kan altijd bliepen. Sorry? Het e-mailadres klopt. Ja, klopt ook. Ja. Nou, de koop gesloten. En Tom, hè? Tom, ja. Benno, Hey, hartelijk dank. En, dankjewel voor het vertrouwen. ja, helemaal goed. Ja. En, Hij ligt er nog niet in, maar goed, dat zal vast helemaal goed komen. Dit is de oude, ja. Dus dat wordt hem in ieder geval niet. Nou, gaat vast goed komen. Ze gaan hem aan de hand van de oude gaan ze hem een beetje namaken, zeg maar. Maar er moeten nogal wat dingetjes extra gebeuren. Een paar schuine zijden bijvoorbeeld. Dus nou, het wordt in ieder geval een dingetje. Maar goed, daar zijn ze hier heel goed in. Dus Tom neemt hem mee en dan succes ermee. Hij zegt ja, maar hij moet wel. Nou, komt vast goed. Ja, nu vertelde Tom net dat om een beetje comfortabeler te liggen is het handiger op ons matras dat je een beetje hoger komt te liggen. Hè? ja, want dan lig je niet met je schouders precies in de naad waar die opklapfunctie zit. Precies, ja. Dus we hebben hier een uitsparing in het kussen. Dan kom je net iets hoger te liggen. En dit is een kussen, het is een Perfect Neck Fit kussen gemaakt van tencel stoffering. Tencel is een natuurlijke stof gemaakt van eucalyptusvezel. We hebben een binnenkussen in het kussen zelf, omdat hier een vulling in zit gemaakt van vlokken. Ja. In jouw geval hebben we gekozen, je zei, ik ben nogal kieskeurig met mijn kussens. Ja. Je kunt hem zelf aanpassen. Standaard zitten 1000 gram aan vlokken in. En dat is dan een combinatie van koud schuim en comfortschuim. In jouw geval hebben we gekozen voor 70% koud schuim. Dat zorgt voor die ondersteuning en dan 30% comfortschuim. Ja. En je kan straks zelf een klein beetje daar uit gaan halen of bijvoegen. Want hier zit gewoon een rits in of zo dat je Hier dan... zit, hier. Oh ja. Ja. Oh ja, dan kun je hem gewoon zelf aanpassen. En dan kun je hem zelf kun je hem gaan aanpassen. Dus je kan er een beetje uithalen als je het dan bewaart in een zakje. Ja. Kun je hem later altijd weer wat extra erbij doen.
voordat je gaat slapen, s'avonds even goed opkloppen. Ja, je gebruikte zelf ook zo'n kussen, zei je al. En dat Ja. deed je dan, dat was jouw ritueel dan ook, hè? Ja, even goed opklappen, dan ga je gewoon merken dat hij, Ja. als je gaat slapen, dat hij lekker veerkrachtig is en goede ondersteuning biedt. Ja, Dus, nou super. nou, we hebben een naamlabeltje voor je eraan gedaan. Ja, oh, geweldig zeg. Benno. Ja. Dus, Ja, dan weten ze voor wie die is, hè? Dus dan kan de regering kan hem niet. Oh. Ja, ja. Ja. Nee, nou super. Ja. Yes. En inderdaad, het belangrijkste is dat ik dan wat hoger op het matras komt te liggen. Dus Ja, helemaal geweldig. Nou, fantastisch. Zo zie je me weer. Ook dat kan hier. Hè? Alles op maat. Hij wordt in productie genomen, dus we laten ons knauwske even staan. Ga een stukje wandelen. Nou, die past. Dus in dit slechte weer weer naar binnen afrekenen en dan gierende bandjes naar Friesland.